De Rietjerksterpolder wordt de laatste dagen druk bezocht. Het wie waans dit morgen al betiet druk op het ijs. De kwaliteit mag dan net oeral fantastisch wezen. Voor een soort kan dat de pret net drukken. Nou, het koelt beter. Het is wel een beetje smutsijs krijgt zoals al zijn. Het hobbelig en net helemaal vlak zeg maar. Ja. Dus het wie wat riskant, maar ik had het overleefd. Ik stier nog. De echte ijsfanaten binnen na 1 of 2 nacht frosten al te vinden op de polder. Maar de recreatierieders zorgen dus nog correct even wat langer de kat uit de beem. En dan stappen zij alsnog op de redens. Zo ik deze man uit Broeksterwoud. Eens keer weer, ja. Dat twee alleen weer voor de laatste keer, dus dat weer maar 10 minuten niet hebben. Ja. Ik ben net echt helemaal vertrouwd. Ik heb mijn oudste dochter, maar je doet weer voor het eerst op het eerst, dan is het weer even lekker genieten. Ik bedoel, hier is vertrouwd, hier is een diep. Hey. En dan ga ik wel zoiets van lekker rijden, dan vind ik het heerlijk.